Jongens, welkom bij deze welkom bij deze nieuwe video van een nieuwe game. Vandaag spelen we Planet Coaster Console Edition. En het is een game op PS Plus die ik heel graag wil proberen, want het ziet er tof uit. Ja, het trok mijn aandacht, dus daarom wil ik het nu uitproberen. En ik wil dit wel, ja, eens streamen. Dus we gaan aan beginnen. Ik ben nu bezig met de tutorial. Die is in dit gebied. Dus dat is bij Carrère, de allereerste. En we zitten in dit park. Ik heb nog niks gedaan. Ik heb juist de tutorial gedaan van de zooming en zo. Dus dat ik weet hoe dat we funky roteren. En dit is dus het park waar we in het begin, het is niet mijn park, maar tutorial park. En we moesten hier iets doen. Ah ja, voor een open. Ah ja, oké. Open the ride. Ah ja, ik zie het. Open. You did it with such gusto. Well done. Nice. And now that we have such an adorable, gentle ride open, more guests, especially families, will soon be flooding into the park. You know, you could turn that flood into a bigger flood. This place just needs something a bit more thrilling. Zo. Well, if people want thrills, then we'll give them thrills. And possibly nausea. Head over to the highlighted area. I think it'll make an excellent location for a ride. But let's ask our head engineer, Eugene? Greetings, Eugene Newton. Good to make your acquaintance. And yes, Mr. Thompson, I think it will do nicely. The proximity to existing infrastructure appears nominal, so guests should be able to achieve both entry and exit with minimal difficulty. Okay. New rides can be found in the ride browser. Als je dat maakt, moet natuurlijk een ingang en een uitgang hebben. En dan moet het zo connecten. So, if you would start by clearing the highlighted area of any obstructions, please. And do not fret, those items will automatically be sold, so we will get at least some of the purchase price back. Oh ja, oké, dus dan moeten we deze dingen... Oh, just a word about the radial menu. The radial menu gives you fast access to commonly used actions. Please note that the options available in the radial menu will change depending on the mode you're in. Oh, damn. Oké, dus deze moeten we ook even wegdoen, voilà. Ah ja. Very good. Now, I've already chosen a suitably thrilling ride for you, so if you would care to select it. Ja. Dan moeten we parkeer R1 en dan... welke is het? And place it in the designated area. Elixir machine. Oh, dat is zo een... Ja, wat is het? Iets dat zo heel crazy ronddraait. Oh bro, kijk. Kijk, zie je? Het zijn hier gewoon zo van die... Oh, wat? van die... spaken, super chill. Dat direct automatisch gaat. Maar oké, laten we hem plaatsen. Ik denk dat dit... wel goed is. Misschien... zo. Oh. Zo. Now, it's very important that when you place the entrance gate, you make sure to leave enough space so you can build a ride queue. Is dit de... ja, entrance. Die komt sowieso hier, want hier zie je het bordje al. En dan heb je... ja, daar Next up, connecting your ride to the park, so people can reach it. Oké. Vet. Ja. Oké. Now, that queue you're building is where guests will wait in line to go on the ride. Oké, laten we die misschien... wacht, ik wil... dat soort vind ik nog iets hebben. En ik wil het een beetje... draaiend maken. Zodat het niet, zeg maar, één rechte lijn is, snap je?
Wacht. Die zit een beetje verkeerd. Huh? Is die zo goed? Dan is die wel een beetje scheef. Oh, wat hè? Nee. Pets. Ik wil... Oh, wacht. Ik had daar iets. Ja, kijk. En dat is ook weer zo scheel. Ja, boeien joh. Very good. And now you should build a path from the exit gate back to the rest of the park. For that, you can simply use normal paths. Oh, and if you do find any obstacles or obstructions in your way, you can build slopes or stairs into your path to get over them. Ah ja, en hier wil ik dan dat klein bruggetje maken. Maar wat ik wel... Welk soort pad is dit? Nou, laten we dit gewoon de steentjes doen. Wacht even. Kunnen we dit naar beneden doen? Het is naar links en naar rechts. Ah, wacht. Change height. Wat? Huh? Oh, ik snap er nu helemaal niks van. Dit moet toch naar beneden kunnen? Nee, hè? Nou, laten we dus gewoon een brug maken en we zien wel. Ja, en nu? Oh, dat gaat automatisch. And finally, you can open the ride. Dus jullie, ja, ik dacht ik ga al vanaf hier naar beneden, maar we gaan blijkbaar zo naar beneden. Oké. En nu kunnen we deze openen. Oh yeah, that's more like it. Nice. You're gonna get way more teenagers like me and my followers visiting the park now. Ah, don't you just love teenagers? So much disposable income. Oh, that's Cynthia! I didn't see you there. Please, allow me to introduce... Cynthia Clark, Chief Financial Officer. It's my job to make sure these places turn a profit. Speaking of which, thanks to that new ride, the park's rating has gone up. And you know what that means? Cake? We can start charging the guests more money. Okay, very well. A necessary evil, I suppose. En dat je het wel wat duurder moet maken als het goed loopt. Evil. Did you see that notification? Even the guests think we're undercharging them. Let's do them a favor and fix that. Okay. That's right. Okay. Take a good look at the notification. It'll tell you what we need to alter the prices of. Oh. Oei. Beetje min. Oh, je gaat echt volledig in de min. Park entry free. Cheap. More rides. Food shop, toilet. Oh, look. So cheap. 12 euro. Okay. Plus income. Wacht, ja, 11. Look, if you're so worried, why don't we have your new underlings select a few guests and see what they're thinking, eh? Underling, indeed. They are a trainee, and they have a name. Although I just realized I don't know it. Okay, See? That guest didn't seem too put off by the higher price, did they, Oswald? Yes, but their happiness is our bread and butter. So, it's important to regularly check what the guests are thinking.
Oké. Laten we deze man kijken. Nee, dat kost... Oh. Deze man. Oké, ze denken dus allemaal goed. Well, I didn't see anything to worry about there. Come on, let's just hit fast forward, sit back, and let the money roll in for a while. At least until we've made a healthy profit. Oké, laat ik sneller gaan. Cycle speed. Oh ja, ik zie het. Well done on hitting Cynthia's profit forecast. Honestly, I was worried it was a little high. But as always, she knows just how hard to squeeze the guests' wallets. Anyway, now that we've made some money, we can make some improvements. Oh, but don't forget to slow things back down to normal speed again. After all, it's not a good idea to build a park on fast forward. You might miss out on an important notification, or a ride breaking down, or all your staff leaving, or, heaven forbid, my birthday. Anyway, congratulations! You've just earned yourself a Bronze Star. The first of many, I don't doubt. All right, it's high time we talked about taking care of guests and improving the park. We want those guests to be happy, happy, happy. Ooh, you're planning on making improvements? That's good. I didn't like to say, but part of this place looks like the theme park that time forgot. So, if you want to scoot over, I'll take things from here for a while. Actually, Lucy, I was about to say... Scoot. Okay, first things first. I know how I feel about the park, but let's see how one of the other guests is feeling. Go on, select one of the guests to see how happy they are. Okay, inspect one guest. How one with deze. Okay. Now, that level of happiness might be good enough for most parks, but I still think this guest would be a bit happier if a big chunk of the park wasn't super lame. Don't worry, it's not your fault. That one's on Mr. Thompson. I hardly think that's fair. Don't worry, decoratie. I've highlighted the problem area. So go on, stick down some scenery. Make it look all piratey. Oké, oh hier. Maar ja, waarom dit? Oh yeah, us guests love having interesting things to look at. Cheers us right up. Place 3 different scenery blueprint. Dit. Oeh. Kan dat hierop? Oh ja. Of niet? Nee, die kunnen we niet op. Oh, we moeten hun hierin. Oké, wacht dan. Zo. Dan dit moet wel weg. Perfect. Dit ook. Dit ook. En dan. Scenery natuurlijk willen ook. De schatkist. In de hoek. Kunnen die... Oké, is goed. En dan de skill roll. Oh, die is nice. Die zetten we hier. Oh, that Fine. is a bit nicer.
I don't believe I said unscoot yet, did I? So, another place it's super important to put scenery is around the ride queues. Ooh, you know what? We should compare both of your rides so we can see the difference. Go and select that first ride you opened, would you? Ja, wacht even. Crystal's Prestige. You see how it's got a high queue scenery rating? Because of that, the ride's prestige is higher too. Us guests are way less interested in rides with boring queues, and so we won't pay as much to ride them. Right, now go and have a look at that new ride you built. Oh, die loopt goed gewoon. Oh, de wachtrij is misschien wel iets te druk. Oh nee, 6 cent. So that's not nearly as prestigious as it could be. But you can fix that by giving us guests some eye candy to look at while we wait. Go on, stick some nice scenery down around the queue. Oké. 65% komt goed. Sowieso doen we iets van ja, een boom. Kijk, dit. Nee, dat past er niet zo goed bij. Deze is grappig om hier gewoon te hebben. Zo. Een paar boompjes. Dat maakt het al veel beter. Oh, die is wel een beetje klein. Oh, misschien is dit nog terug. Bam. Nu is die nice. Oh, 40. Oké, we doen nog niet. Oh, deze zit er. Boom. Nog. Bro, kijk hoeveel ik al heb. Come on, admit it. Isn't that better? And if you check, Okay, I bet you'll see that the ride's Q scenery rating and prestige has gone up as a result. Excellent. That means we can also raise the ticket price. Go on, put it up by a few dollars. Bam. Ah, heck. I really didn't think this through, did I? Toch 13 euro, wat een dure tand. Zo duur. Oh my! Ja, maak Look je inderdaad at wel all that verlies. wonderful new scenery! Well done! Oh, and if I'm not mistaken, by raising this park's scenery rating, I think you might have... Yes, you have! You've raised the overall park rating! And that means more guests will be drawn to the park. Heavens, what an important number, eh? Rating. Oh. Okay. Right. I think it's time we took a look at the park rating breakdown. It's a great way to track how your park is improving. What? Yeah. That's it. In here, you can see how your overall ride and scenery ratings and guest happiness are all critical to improving your park rating. And remember, the better your park, the more guests who will come and visit. So, let's get that scenery rating even higher, eh? Make the whole park look as wonderful as those rides you spruced up.
Go on, get decorating. Decoreren. Hello again. I just noticed that you were using the scenery blueprints to decorate the park. I actually built those blueprints myself, so I'm very happy that you're using them. You can actually find the individual scenery elements, the ones I used to build those blueprints, by looking under the Create browser, if you want to. But, as I mentioned, I did go to the trouble of painstakingly handcrafting literally hundreds of them for you, so, you know. Oh, dat we ook zelf die dingen kunnen maken, zeker. Ja, dat gaan we dus niet doen. Ik wil dit hier ergens zetten. Ah nee, dat is niet meer. Hier wil ik een fontein. Ja. Sheesh. Oh, dit is leuk. Dit zetten we sowieso hier. En dan misschien hier nog een huisje. Nou, dat is mooi. Goodness, your transformation of the park has really bumped the park rating up a good few notches, my friend. And look at all the guests, happily smiling away. And you know what they say about happy guests? They like spending money. Is everything about cold, hard cash with you, Cynthia? No, I also like stocks and shares. Anyway, guests have other needs which can affect their happiness. So, let's take a look at some of them. Yes, let's. Scoot. Right. If you want to find out what us guests need, one way is by looking at the guest screen in Park Management. Go on, open it. This is where you can see what the average guest needs are in the park, as well as the most common thoughts that the guests are having. You know, it's weird. I really should think of this thing as a massive invasion of privacy, but I'm kind of okay with it. Yeesh. It looks like a lot of the guest thoughts are about how the park is missing important facilities. Okay, first up, food. According to the guest data, we're hungry. I was wondering what that empty feeling in my stomach was. So go on, build a food shop for us. Okay, food shop. Facilities. Oei. Is dat enigste dat we kunnen? Wat? Hoe ga ik naar dat daar links? Wat? Ja, hoe ga ik...
denk deze dan. Waar kunnen we dit doen? Hier. Zo'n mooi plekje. That's the food sorted, but a bunch of us guests are also really thirsty. So you should definitely build some drinks shops. A word of advice. Put your shop somewhere busy, so we get the best return on our investment. Sorry, I mean, best serve our guests' needs, blah, blah, blah. Oh yeah, real convincing. Shop vendors don't work for free. We have to turn a profit. Oké. Ja, waar mensen veel komen. Op het eind van dit hier. Ja. Maar ik moet er eentje naar beneden, maar ik weet niet wat dat doen. Oké, dan doe gewoon Gulpi Soda. Gulpi. Als ze daar uitkomen, kunnen ze dan gewoon iets drinken. En ja, hier ook geen zeker. Of nee. Ik zou zeggen hier. Over die foodshop dat ik hier heb geplaatst is gewoon weg. Disrespect. Ja. Hier. Ja. About time. My blood sugar was almost down to a healthy level. If you want to make sure that you got all our needs licked, you can look at the guest needs screen again. Personally, I am absolutely stuffed with both food and drink, so I'm good. Now, without meaning to be indelicate, all that food and drink means we have another pressing guest need to attend to. Yeah, like, really pressing? Quickly! Build a toilet for the guests! What? A whole toilet? You're spoiling us, Mr. Thompson. Oh nee, nu moet ik daar naar beneden. Ik weet niet wat ik moet doen. Oh, zo. Oké, I know. Ook hier zeker. Zo. Schuin aan dit stukje, ja. Perfect. You know, toilets are great, but it'd be nice if us guests had somewhere else to sit down, too. Oh, yes! Go on, pop down some benches next to the paths. Ja. You see, guests are a lot like cellular phones. Every so often they need to recharge their batteries, so you should plug them in and... No, that's not right. Waarom denken ze raar in dit spel? Wat zit dit voor... Die barrel bench heeft dan... Ook al ziet hij echt wel skill uit. Hierin. Hierin. Ja, natuurlijk ook gewoon hierin. Now that your guests can fulfill their needs in the park, they're less likely to become unhappy, which is great. But as more guests come here, you'll need even more facilities to deal with their needs. More than one toilet? No. Eh? It's quite a lot to think about, isn't it? Plus, the park's getting a bit more complex, and we might start to see problems popping up. I think we should look at hiring some staff to keep everything running smoothly.
Staff members help to keep it. Okay. Speaking of problems, can you do something about all the litter? It's piling up and really bumming us guests out. Maybe you could hire some janitors to keep on top of it. Hier. Ga niet door. Bonk. En dan zetten we hier Thanks for ook that. weer in. Of course, litter wouldn't be such a problem if Mr. Thompson had remembered to put some bins in the park. That was deliberate, so we could all have a learning moment. So yes, if you would please put some bins down, your new janitors will make sure they're kept empty. Oh yeah, good save. Oké. Nee. We houden het een piraatster. Gewoon een Tom. Sowieso. Hier. En hier. Op het hoekje. Natuurlijk. Hier ook. Een beetje, ja, nou. Oh nee. Oh Broken. no! Goodness me! One of the rides is broken down! How could this happen in one of my parks? Oh, it's all right. Everyone on the ride and in the queue is getting a refund. Refunds? Quick, hire a mechanic. We need to fix that ride and get money flowing in the right direction again. Oh, and make the guests happy, etc. Oh, ze denkt alleen maar aan het geld, meisje. Wat? Oh, dat is een stafmember. Nee, dat is een mechanic. Ah, good. I'm sure our new mechanic will have that ride fixed in no time at all. Allee, gaat dan. Not without breaking the space-time continuum, they won't. Check hem. Here. Ja. You might want to consider speeding up time for a while. Wow. Check hem, deze man. Ah, lekker. Well, now that our emergency has been dealt with, the mechanic can spend their time inspecting the rides and reducing the chance of another breakdown. Now, I think it's high time you built a staff room for our staff so that they can have a bit of a break. Right. I mean, Okay. do they really need to? Yes, you see, staff are a lot like cellular phones. No, wait, I've tried that one before. Anyway, just like guests, staff members get tired as well. And if they get too tired, they simply won't be able to work. Staff rooms are where they get their energy back. Pirate Fortress. Oh, wat is dit? Oh, dit is fucking nice. Dit is gewoon een dino. Gewoon een goed jongen. Oh, ik vind dit een mooi plekje. Serieus, maar ja. Ik weet niet. Hier, maar het is ver, hè. Maar we doen het toch. Oké. Employ 2 vendors. Voor security. Vendor hier. Eentje hier. Gosh, you've got so many people working for you that there might not be enough space in the staff room anymore. You'd better increase the staff room's capacity Chicken. just in case.
Daniel Tasunwan. Hello. Boom, boom, boom. Het is lekker wat hij aan de rappen is. En nu is het niet goed dat ik dat doe. Ik heb te veel vendors. Ik moet mijn vendors hier, wacht, die vendors. Ja, ik wil gewoon niet dat jullie... Die zitten allemaal op free roam. Oh nee, eigenlijk... Oké, nu moet ik eigenlijk nog... We hebben nog eentje... terug, zodat die... Of nee, twee. Zodat die het kunnen... vervangen. Oh, die is niet helemaal blij, maar... Ja. Ja. Een stafbeelding voor de cat per serie. Hoe doe je dat? Oh, hoe doe je dat? Ah. Ha. Ja. Look at you! Oh, you're a born manager. Congratulations. Pretty soon, you'll be hiring entertainers to lift the spirits of your guests and hiring security guards to deal with pickpockets and ne'er-do-wells. And, well, partly to stop Lucy constantly cutting in line. You can worry about all of that in your own time, though. Oh. In zilver. Goodness! Just look at how you've grown the park! It's like they say about tiny acorns. Don't eat them. No, that's not it. Anyway, just time for a few final management lessons before I let you loose on the world. What? Now, these Okay. first few of the last few lessons will mostly be focusing on finance. Which is why I'll be handling them. You can get started by looking at the overall finances of the park in the finance section of park management. Come on, money's a wasting. Ah, this is my happy place. Just look at all those fiscals. You can get a very solid idea of how your park's finances are doing here. And looking at it, your rides are doing well. But I think your shops could be doing better. Open up the attractions and shops panel. What? Shops and fuck. As you can see, this section gives you an overview of how your shops and facilities are doing. Ah, and as I thought, you could definitely stand to raise your food and drinks prices by $50 or so. Happy guests don't mind paying a little extra. You can also raise the prices of ATMs, toilets, even the first aid facilities. But it's a good idea not to get too greedy with those. Just greedy enough. Okay. Ja. Raise the price of 3 items in shops. Oké, dus misschien ben je drankjes. Hier. Laten we het gewoon... Anders allemaal 7 maken.
Yes, that's better. Wacht even. It's hardly a lottery win, but we are seeing a bit more profit, which means... That I get to interrupt you for once. We should put some of that money into researching a roller coaster. After all, guests eventually tire of old rides. So, putting money into ride research is essential if you want to keep a park fresh or expand it. Oh my! Oh yes! You should begin research at once. Okay. Research. The American Arrow. Okay. So. Now that the research is in hand, we should take a look at the staff again, because their happiness is just as important as the guests' happiness. Go on, take a look at your staff list. Good! See, if a staff member is unhappy, then they won't be as effective at their job. And if they're really unhappy, they might even quit entirely. Anyway, I think it's high time we gave some of our staff a raise, don't you? No. That wasn't directed at you, Cynthia. So, check if any of your staff members aren't as happy as they could be. And, if so, bump their wages up a notch or two. Oké. Maar hier is het wel niet... Hier is wel niet blij of zo. Het is gewoon... Ja, I don't know. 5 members. Maar bro. Je wil echt geld kwijtraken. Maar misschien... Kijk, deze man werkt hard. Laten we deze man... hoger geven. Wat? 107. Wat? En deze 70. En laten we er gewoon een paar. There, that's a start. Now, if a staff member's workload is too high, it means that they aren't able to keep on top of all their duties, which will make them unhappy. One way around that is hiring more staff. But a more efficient way to deal with it is through staff training. So, train up some of your staff. Oké. Hoe? Hier trainen level. Ik vind dit wel. En deze ook, want die is ook Once you've geen chosen who to train, they'll soon toddle off to the staff building to receive their training and complimentary donuts. Oh, yes. You clearly know how to care for your staff. Now that you've addressed their wages, workloads, and training, they'll be showering you with world's best boss mugs in no time. And that means you're ready to learn about building roller coasters. Oh my, oh my. They're expensive things, but a theme park isn't a theme park without one. Eugene, take it away. Take what away? Oh, I understand. If you could reveal the newly researched coaster blueprint, please. Oké. Ja, die is nice. Well, that was needlessly over the top. Oh, but that is quite an exciting new coaster. That could easily hit 4.28 on the Eugene Thrill Rating scale. And now that you have a new coaster type, you can place coaster blueprints for it. Or even build a coaster from scratch. But you should probably walk before you run. Now, open the coaster browser and select the blueprint. Blueprint. Here's some money. Ja. Think of it as a scholarship. And place it in a suitable location. Dit is een grote jongen. Ja, ik dacht al om hier te plaatsen, want nog veel meer hadden we eigenlijk ook niet meer van plek. Dus laten we gewoon dit doen. Staat die goed? Ja, ja, zo. Dat zo, anders staat hij een beetje in de weg voor de stap. Look at
18. that! Your first coaster! You must feel so proud. Oh, Dit is al gosh. hard, hè. Out of my way. I'm gonna ride that thing. Sorry, not just yet, Lucy. For while the construction of the coaster is finished, we are not. First, the coaster has to be Deze tested bocht, to man. make sure it is safe. Ja. If you could do that, please. You know, if it's just about signing a safety waiver, then I'm actually cool with that. Test ride. Kan hem weer inzetten. Laat me hierin zitten. Ik wil het first person view doen. De excitement wordt hier wel veel hoor. Bang tot nee. Oh die, oh nee. Ik denk dat dit wel tof is. Ja, die gaat hard hoor. Hij gaat al lang door. Ja, Well, now, nice. looking at the telemetry data, the fear and nausea ratings are well within tolerable levels for guests, which means this ride is perfectly safe. Of course, that was to be expected with a prefabricated blueprint ride. When you build coasters from scratch, things can go differently. Okay, when you've connected it up to the rest of the park, you can open the coaster. Eugene? Again, apologies. Open the coaster! Coaster. Oké. Ah, hier entrance. Wacht even, hoe doe je dat? Open. Ja, maar. Is dat niet pad? Ja, kijk. Dit is de ingang. Of uitgang. Dus dit is de ingang. Dit is de uitgang. Zo. En dan de ingang. Die moet wel een redelijke queue hebben. Dat we niet... Ja, ik wil... Brug? Of... Huh? Oh, wacht. Dat moet zo. Maar ik kan dat nu niet weten. Fuck. Hoe deed ik dat? Nou, dat kan niet. Ja, wat nu? Oh, gewoon zo. Oké. Ik wil eerst, zeg maar... Maar ik heb het hier gewoon moeilijk mee, ik snap het niet zo goed. Ja... Dit wil ik. En nu naar beneden en dan ik... Oh ja, oké. Perfect. Ik denk dat dit wel een goede wachtrij is.
Ja, ja. En dan kunnen we nu officieel Much better. opening. And what a fine coaster. But you're not done yet. You should adorn the track with plenty of wonderful scenery. Give the guests something exciting and unique to see as they whiz around those twists and turns. Oh, and of course, scenery will also improve the ride's prestige. You could use animatronics. They're extremely effective, although they will incur running costs. And, of course, there's all those wonderful scenery blueprints that Eugene made for you. Indeed, I really cannot overstate how long it took me to make those for you. Zo. En dan was dit. Bruh. Oh ja, die pirate fountain. Misschien zo. Maar ik wil nog iets. Misschien hier. Oh, daar. Oeh. Oh joh. Chill dan, monster. Ja, ik wil zo'n boot, maar... Misschien kunnen we dat toch beter niet doen. Ik denk dat dit wel cool is. Will you look at that? Are you sure you haven't done this before? We should immortalize your coaster by saving it as a blueprint. Okay. Okay. So, you'll need to multi-select everything you want to include in your blueprint. Go on. Maar zeggen wat niet. Ja, ik heb er niet opgelet. Nee, waar kan ik... Deze is wel prijs. Ah, coasters. Standaard. Hoe sla je dit op? Serieus. Ik snap er niks van. Oh, wacht. Now, go and create a blueprint and you'll be able to make as many copies of your coaster as you like. Or at least can afford. Oh, don't forget to give your blueprint a good name and an exciting screenshot. And make sure to add any tags you want to it, so you can find it easily later. Okay, add to selection. Save as. Zo. Nee, wacht even. De Speedo. Perfect. Team Pirate. Save. Oh. Piraat.
thema. Coaster. Now you've made a blueprint, you'll find it in the Coasters browser. But there's also somewhere even more exciting. The workshop. You see, blueprints are a lot like sandwiches. You can share them with other people, and they contain pickles. No, that's not it. But just imagine it. Sharing your blueprints with the world. With the world sharing what they've built right back. That's what the workshop can do for you. Whew. Well, that was a lot of work, wasn't it? I think it's time you enjoyed the fruit of your labors by riding your coaster, don't you? Go on, select it, and get on. Ja. De holdriehoekje. Right. Unlike the guests, you can get off the coaster whenever you like. You know, just in case you're feeling a little bit wobbly in the tum-tum. Kom een keer. Stap in. Ik wil zien onze komen. En nu stappen ze in. Waarom doe het zo lang? Stap in. Ja. Herhaal. Nee, zit je meer op de hem. Oh, dit is nog maar tegen hoog. Oh, dit is wel. Unlike the guests, you can get off the coaster whenever you like. You know, just in case you're feeling a little bit wobbly in the tum-tum. Congratulations! I'd slap you on the back, but you look a wee bit queasy. Even so, I think you're ready to start your, no doubt, illustrious career in park management. What wonderful news. Because it means you can start paying back the time and effort that Oswald's invested in you. And, if you would let me, I would dearly love to teach you the intricacies of building a coaster from the ground up. Oh, or ground down if it's subterranean. And I'm gonna tag along because my season pass gives me free entry anyway. Oh, and to watch you grow as a manager, obviously. Not that you haven't grown already. Just look at this park. At your park. Full of happy guests, making precious but reasonably priced memories. You should be proud of yourself. But this is just the start. Are you ready for the next step? Het is nog een cool park geworden, vind ik. Stay with the vibe. Continue carrière. Maar ik denk, ik weet niet wat we hier nog een kunnen doen, maar... Ja. Ja.
heb ik 3 sterren van de PC. Hier rank 2. Dat is cool. Oh, hier kunnen we ook nog 3 sterren halen. Dat is misschien leuk om te proberen zoveel mogelijk sterren. Maar eigenlijk wat ik nu echt wil doen is... Oh, nu heb je veel meer. Of... Saved by... Ik heb hetzelfde. Ik wil sandbox heel graag. Dan kan ik later challenge en carrière doen. Een sandbox wil ik echt een keer proberen. Want ik vind het moeilijk met de... Ja, dingen. Ja, welke dingen? Protocol is toch. Park. Hashtag ding. Of zullen we wel... Nee, zullen we iets anders doen? Allemaal. Ik hou het even op park in. Oké, we hebben ons oh, nice. Hier komen we uit een... Deze man. Wat doen deze mensen? Wat denkt deze man van... Ja, ik ga hier even naar een random pad of zo, waar niks is. Oké, boeien. We gaan beginnen. Ja, we zitten dus op free, dus we hebben echt alles gewoon... Brusseleu, zoiets. Oh. Dan nu zullen we create, wacht. Zo. Ja, wat kunnen we hier zetten? Misschien zo dingetjes aan de kant voor het binnenkomen tof te maken. Dan kun je een sneeuwman wel een keer zetten, maar ja, die passen hier niet zo goed. Kijk eens hier, deze wil ik echt graag gebruiken. Oh, kunnen we dat hier niet zetten? Ja, dat is goed. Dat is oké, hier dan. Zo. Zo. Oké. Wat de... What the... Zullen we... Ja. Zo. Oké. Waar is het? Oh, zo. Dat kan je niet op, maar... Waar moet je dat zetten? Kan je dat erdoor zetten zonder dat iemand het ziet? Ja. Hier is het perfect zijn. Dit is gewoon het halve stuk van die blueprint.
Anders het lijkt alsof er hier binnen een klein opslagplaatje is. Ja, tof. Dus het is een moment gewoon op de mensen te schieten. Oh, wat is dit? Wat toch? Oh my god. Dus man. Alles ook tof. Ik wil alles mooi maken hier. Oh ja, dynamiet sowieso. Perfect. Ah ja, ik sta hier ook een haven. Oh, dan moet ik weer even helemaal naar beneden. Ja, kijk. Dit is tof. En dan kan je hier niet zetten. Zo jammer. Of anders moeten we, ja, ik weet niet, terrein. Hier, push. Hoe doe je dit? Hoe moet ik pushen? Of... Hi. Oh, water. Ja, hoe doe je dat? Ah, iets place. Ja, nee, ik snap dat. Daar heb je dingen van onder. Oh, ja. Iets eruit. Maar dit is al... Ik wil dit verbinden. Potverdorie. Oké, dan maken we hier anders een beek van. Het is zo lelijk. Maar misschien moeten we dit misschien iets meer zo. Dit stuk wel. Ja. Ja, oké. Zo. En als ik hier water in kan doen. Kalm water. Dat is toch veel te weinig. Veel te weinig. Oké, laten we dit allemaal niet doen. Ik dacht iets stof te kunnen doen, maar laten we dat nog even niet doen. Want ja, ik weet niet. Ik wil wel heel graag een pier, maar dat kunnen we dan op een andere plaats doen. Het begin vind ik trouwens wel echt heel sick. Ik vind het heel gezellig. Ja, laten we eerst... Ja, ik ga eerst eten, dus ik kom zometeen terug en dan kunnen we... verder doen met ons park. En ik denk, wacht, we kunnen hier... We hebben limited geld. Maar je kan wel... nog zien hoeveel geld je verdient. En de happiness van de mensen en zo. Dus ja. Oké. Oké, we komen hier zometeen beter.
Er is voor iedereen te zijn. Oké, we zijn terug. Meneer de Boom. Angry. Oké, maar ik heb het dus nu mooi gemaakt, maar ik weet eigenlijk niet hoe dat ik verder moet. Ik denk gewoon een pad. Perfect, dit was het park. Laten we opgaan naar de volgende. Nee, zo doen we niet. Oh, snap. Dat is snel. Oké. Oh, dat is fucking tof. Als het donker wordt. Zie je dat nog gezelliger zijn. Oh, nice. Ik wil ja, stone slab. Hey. Zo. Dan kunnen we misschien al beginnen met een kraampje. Klokken. Want dat heb je niet nodig. Koffie, oh, dat is tof. Zo. Hier kan je koffie choppen. QR-bord per uur. Checker stacks met tofu. Nice. Level. Nee, maar oké, dus dit is tof. Ik vind het tof met al die lampjes, maar misschien moet er nog iets van licht komen. Hier kunnen we scenery. Nee, allemaal. We houden het gewoon op al. Wacht, nog een facility aan de andere kant. Misschien iets voor te eten. Milkshake. Even chief beef. Oh, die is ook tof. Maar, ik weet niet of dat... Jawel, die doen we. Dan moet ik hem wel een beetje... Bam. Tasty. Wat tof. Oké. Wat is dat? Die steeds. Is dat... Oh nee. Oké, ik wil dat het donker is. Maar nee, ik wil, ja, entertainers plaatsen we sowieso. En piraat, moet. We hebben alleen 2 shops. Gewoon entertainment al. Ik wil gewoon ultra. Oké. Nou, misschien laten we het vast nog iets verder doen. Zo. En dan wil ik hier een splitsing naar daar.
Misschien dat we hier nog een paar dingen kunnen maken. En eentje naar daar. Voilà. Dan hebben we een soort van splitsinkje achter. En... Oh, wat is dit? Nee, doen we niet. Oh, ik wil die piraten checken. Is cute. Check haar man, check haar die flip. Kan je rond kijken? Nee, oké. Dus nu hebben we onze mensjes. Die zitten allemaal een beetje te dansen. Ja, zullen zij... Ah ja, je moet er wel voor zorgen. Ja. Ondanks dat we toch ja, niks kunnen kwijt, laten we wel voor onze dingen zorgen. Dus we gaan zo een dinges doen voor hun. Shops, your services. Staff management. Ja, hier. Ik wil... Wat tof. Nee. Ik wil like zoiets wel. Want dat houdt wel zijn... Het is een beetje piraat thema, hè. Hoe is het? Ah ja, deze. Die dat we de vorige keer ook hebben gebruikt. Laten we deze en iets minder rest, zodat ik hier misschien dan nog een klein winkeltje kan plaatsen. Oké, dus wat kunnen we hier nog zetten? Wacht even, facilities, shops. Ja, iets gift shop. Ballonnen. Deze past wel net. Ik weet het niet. Die is ook weer rood. Oh, dit zijn de hats. Oh, die zijn wel tof, maar die zijn veel te groot. Oké, weet je wat, die zetten we dan hier. Hallo? Hallo? Ik dacht steeds. Hoezo? Maar zo, die brief had een verkeerd datum. Oké, wacht hè. Die... Maar wil je voor Die is hier. Ja, maar ik heb dat niet. 5 euro, maar ik heb dat niet. Maar weet je wel ook wat de officiële datum, wanneer dat je vertrekt? Wat? Wanneer dat we vertrokken? Vertrekken. Nee, als we op de locatie waren, die zijn helemaal in de Ardennen, was daar geen kat. Ben je al gegaan? Nee. Wij moesten naar daar rijden. En dan gingen ze daar met de bus naar Frankrijk. Maar... En weet je, heeft jouw opa jou gevoerd? Wat? Heeft jouw opa jou gevoerd? Ja, maar ik denk dat het...
Ja, het was wel de juiste datum, maar de verkeerde maand. Het is letterlijk gewoon op het einde van het schooljaar. Oké, raar. Maar hoezo speel je de laatste tijd zoveel voor Honor en Ark? Maar echt, ik weet niet hoeveel. Mijn opa Ja, spelen af ja. en ik speel het voor Honor soms. Soms. Dat leuk is geworden. Veel. Ja, altijd. Ja, altijd. Ja. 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 Oké. Ehm. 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 Ja, maar waarom was je dan zo like soms online en offline? Ja, soms speel ik de school, dan heb ik er geen zin meer in en dan heb ik opeens wel weer zin in. Oké dan. Maar kan je nu wel dan wat meer doen, want de laatste tijd hebben we echt super weinig. En ik vind het echt stom dat we zo weinig spelen. Maar ik speel een nieuw spel. Ik heb het gekregen voor kerstmis nu. Ja, het is fucking leuk. Ik heb echt een ziek park. Ja, juist, ik heb eigenlijk juist nog maar 3 shops, maar komt nog. Oké, dus ja, je moet je eigen park maken. Maar het is ook met geld en zo, maar ik vind dat een beetje te moeilijk. Dus ik begin eerst met unlimited money. Dat je zo kan bouwen wat je wil. Snap je? Maar je hebt gratis GTA monies. Wat de fuck is dit? Oh, die zijn tof. Kijk, jij moet er een pakket gewonnen. Ja, 4,50 of zo. Euro. 4,50. Ja. Nou, wil je dan spelen als je het gedaan hebt? Ja, ik weet niet. Dan speelde je eigenlijk Lego op die livestream. Alleen. Ja. Alleen. Tutorial. Planet Coaster Console Edition. Number 1. Oh, hou Resident Evil. Ja. Nee, ik ben te pussy. Maar ik ga kijken wel spelen. Als je zegt wat dat moet doen. Ik ken niet. Maar en speelde je dan met iemand? Of lief dan? Op gewonnen, ja. Met wie? Salle. Ken je die nog? Ja. Salle en Adam. Ook Adam. Oh. Wow. Maar je speelde daar toch niet mee? Of je ging daar toch niet mee spelen? Die wou dan gewoon moeilijk. PUBG Mobile. Nee, dat vind ik echt de saaiste game op het moment. Maar echt, het sukt. Dan blijft komt dan uit. Ja. Dat is toch al uit? 2 niet. Wanneer wel? 4 En heb je met nog andere gespeeld of niet? Nee, gewoon die Salle en Adam.
Alleen ding is altijd voor honor. Honor en Ark. Bruh. Ark. Dus ik weet iets dat jij niet weet. Ja. Nee, dat niet. Maar ja, gewoon omdat ik slim ben. Niks. Cool, hè. Maar ik ga het niet zeggen. Maar als je iets doet dat ik niet leuk vind, en het begint met S, het woord, het werkwoord. Nee, SK. Nee, maar laat maar. Nee. Je gaat dan boos worden omdat ik te slim ben. Nee, ik ga niet vinden. Maar ik ga niet boos worden. Maar ja, maar... Ik weet niet of dat de hand is of dat ik dat zou zeggen. Anders zou ik het boos als je dat niet zegt. Maar niet, maar serieus, met wie speelde jij nog? Maar gewoon met Sally en die andere? Sally En ook niet met anderen. Met Ben of zo. met Ben. Ja, maar ik vind het gewoon raar dat je de laatste tijd zo weinig met mij wil spelen. Ja, ik heb ook een grote tijd ervan Ja, maar hoe komt het dan dat je zoveel online was nog steeds? Als ik offline, ja. Ja, jij invite mij ook niet, hè. Ja, je wou toch ook niet spelen met mij, hè? Je wou... Honor wel, hè. Ja. Want jij hebt veel uur erbij voor honor. Hoeveel? 15 uur of zo. In een paar dagen. Ja, dat vind ik echt niet leuk. Ja, ik wil dat ook wel doen, maar ik heb dat gewoon niet. Sally, vertel wat ik er was. Nee. Dat je vermoeden. Maar nee, maar dat is niet, allee, ja. Ik ben gewoon slim, oké? Daar komt het gewoon om neer. Ik ben gewoon slim. Maar allee, denk ik hier fucking na. Wat heb ik net gezegd dat ik stom vond, wat hij aan het doen was? Ja, en niet met mij. En waarom was dat? En was je mij aan het skippen? Toen dat ik iets stuurde. Ja, je was aan het skippen. Maar ik heb dat niet gezien, waarschijnlijk. Nee, je weet het zelf ook goed genoeg, Kea. Ik hoor gewoon in jouw stem. Oh, voice crack. Geef niet serieus toe. Altijd weer voice crack. Ja. Oké, maar en met wie? Met Adam en zo. En zo. En waarom? Wie? En nog maar één iemand. Ja. Wie? Met die? Ja.
Aha. Ik ook met de uitgenomen. Maar ja, je hebt waarschijnlijk met veel mensen zien spelen, omdat Kijk. hun vrienden dan ook in Ja, oké, kijk. Ik ga even... Ik ga het nu zeggen wat dat er dus is. Ik ben slim, oké, dus je moet niet offline gaan of zo. Voor mij. Maar nee, maar het is van... Ja, ik zie... Ik was vreemd bezig, want... Allee, ik vind dat niet erg dat je met anderen speelt, dat weet je. Maar ik vind het gewoon stom dat je het niet zegt. Ik heb me offline omdat En- er altijd irritante kinderen zijn dat mij een vijfje of Fortnite. Ja, oké, dat kan ook. Dus wat ik deed is, ik keek gewoon met wie dat dezelfde spel als jou heeft gespeeld. En wie was dat? Meneertje Steler. Dus ik ben gewoon slim. Ja. Nee, maar, ja. Maar hoezo komt die kerel aan 700 uur voor honor? Is die kerel psychisch zo goed of zo? Hé, weet je, ik kwam iemand tegen die 8000 uur Call of Duty had gespeeld. GTA. 8000, hè. Dat is het dubbele van ons, lik. Dat is gewoon... En dan nog op andere spel 2 en 1K. Ja. Oké, maar wacht, ik ga mijn park opslaan en dan... Ah, het is Blueprint, hè. Wat? Maar iemand heeft mij een berichtje gestuurd op Snapchat. Ah, Louis Dierix. 2 dagen geleden. Wat? Ik ga een TikTok sturen. Kan je ook morgen? Ja, Kan je ook morgen? morgen heb ik geen school. Bruh. Ik heb 2 uur school. Examen. Nee, het is normaal 4 uur. Maar de laatste 2 uren hebben we studie, dus mogen we wel naar huis. Dus dan is het maar 2 dan. Oké, Nico. Wat op? Dus die schoolreis was ook gewoon fake. Hé? Dat je zei dat je na schoolreis moest. Was dat echt? Ik heb me daar geblokkeerd die draad doen. Maar is dat echt zo? Ja. Door school is het wel. Bruh.